We namen in het kustgebied en op de Waardeiland zal het stormje. Er worden uitzitters van windkracht 12 of meer verwachten. Poppen dat zal toch springtij het wetterpeil vast stieren. Er zullen webben omgaan en er zullen wel dakpannen van dak ook in. En wat ik wichtig is binnen de buien. De zwiere buien, maar zwiere uitzitters in Kreft Albe, misschien wel in Tolbe. Ik moet die noordwestenwind gewoon oerkomen. En ik van een groot pad het verste loon meenemen. En die zullen ik weer verkeersvarken. En dan nog eens een keer het wetter op de kust. Het wordt het al niet volle langer. Het is een storm van problemen. Een mannelien zwaar een kwatte maar heftige storm van een soort skiën. De storm van morgen zal 24 uur worden. Mensen die erop uitgaan, moeten er goed om denken. Het heeft bij 4 krijgt grote problemen. Vooral ik toch de zwiere windstichten en de buien. En squallen, ja, we moeten maar snel denken aan de veiligheid van de band die in de squallen binnen of gaan. Dus ik zou deze maatregelen nemen, want ik heb me vorige keer wel eens afvragen van dat alles nog zo goed gegaan is. Paulusma adviseert extra dikbewaking in te stellen. Het wetenschap zal de morgen beslissen.